Na my Donald dit op plaas gehad, hoe maak ek vir hom friet? Hy het gedink hy is die baas, kandidaat, hoe was het ek? Ek het my panga uitgehaal en net geslat binnen sy niet. Nou sê sy vrou Bengie my bra. Die min om te sê jy panga uitgehaal, toe sla jy nego my bro. Puta, die seer hy jong, die man jong, blad hy man. aan mekaar as ek rip. Zijn ze flow, ik weet je rippers dat ik speel hier nog nie. Nieuwe maand, laat dat dans, sy is een nieuwe motsie. Sy kan me zien aan mijn stijl, ik zijn moeze tsotsie. Als Bengie verlief, hij zijn moeze takke beat. Gewoon staan. Je kan maar zwaar aan man. Wat? Je kan maar zwaar aan man, zijn stijl man is een gangster, wat ja gesê. Maar white mensen, vang ik alweer mijn shit aan nie, waar. Lief, hij zijn moeze takke beat. Gewoon staan. Naam is Litchi. Ja, nog terug. Nieuwe motsie, sy kan me zien aan mijn stijl, ik zijn moeze tsotsie. Je kan maar zien in mijn stijl, ik is een moerse tjotje. Bibele wat hij broer sê. Als Bengie verlief. Als Bengie verlief, mensen. Kom eens horen wat gaat hij man. Bengie verlief, hij zijn moeze takke beat. Gewoon staan. Naam is Litchi in.